Hey Pierre, wanneer gaan we weer wat nieuws van jou zien? Ik ga in ieder geval de single zijn we aan het opnemen. En een album, dat ligt klaar. Dat zijn de nummers. We hebben er 3 ingezongen. Het moeten er 12 of 14 worden. Maar wanneer, ja, dat ligt ook aan de maatschappij. Gelukkig heb ik nog met de maatschappij te maken. Dus dat is afwachten. Maar dit jaar gaat het zeker gebeuren. Je zegt het inderdaad al. Je bent hier in Oranje voor de lancering van RTV Oranje. Waarom is dat volgens jou zo belangrijk? Ja, ik denk dat zo'n zender als jullie kan heel veel bijdragen voor artiesten zoals ik. Of je nou 2 jaar bezig bent, of 20 jaar of 25, maakt niet uit. Als je de aandacht kan krijgen, en of het nou van Hilversum is of van TV Oranje, nou, dan denk ik dat het goed is dat mensen, dus alle kijkers thuis, ja, die moeten lid worden van RTV Oranje. En voor €5 per jaar. En dus ze zien alle artiesten langskomen. Ja, dat zie je niet veel meer. Dus ik denk echt dat de mensen dit moeten gaan steunen, want ja, dat is helemaal top. Nou, het gevoel van de Nederlandse artiesten, en wat de Duitsers dan wel hebben, dat ze 70% verplicht zijn om te draaien. Nou, Nederland is dat niet. Ik vind dat zo'n programma, wat je vroeger had, heel veel van dat soort muzikale programma's. Ik denk dat je dat moet hebben. Dat mist, denk ik. En dat blijkt wel door de opkomst hier, dat de mensen daar toch onverlegen zitten. En ja, dat je er als artiest een steentje aan bij kan dragen. Ja, dat is top. En ik hoop dat jullie dus de status kunnen krijgen. En dat we iedereen kunnen zien op 1, 2 of 3. Welke zender mag niet. Ik zet jullie gewoon vast. Ben je zelf al lid geworden? Ja, maar ik vind het leuk. Dat is het minste wat je kan doen om zo'n zender te steunen. En degene dat je dan hier naartoe komt, voor mij een beetje ver, 2 uur rijden. Maar ja, ik vind het leuk. En als je er wat voor over hebt, dan moet je er wat voor doen. En dus mensen thuis, word dus lid.